En hij loopt al nu. Ja. Jemig. Moeilijk, hè? Wat doen we dit ook weer voor? Een zomervulpje. Oh, ja. Beste de crew, geniet van je vrijheid. Daarna gaat het gas erop met deze te snake baan. Tip van de soldaat. Beste soldaat, heb je je strandkast al op orde? Pak nog snel even 50 en daarna kun je hard ontspannen. Groet van een korporaal. Beste korporaal, vuur verdelen is een belangrijke vaardigheid van een infanterist. Niet alleen op de schietbaan, maar ook tijdens zomerverlof op de barbecue. Maar onthoud, brand je vingers, pijn is maar een emotie. Tip van een sergeant. Beste sergeant, rust goed uit tijdens je vakantie, want na de vakantie moet je er met onze mensen weer keihard tegenaan. Geniet van je welverdiende rust. Groet van de Sejean-Major. Beste Sejean-Major, vergeet niet dat de dreiging ook uit de lucht komt. Smeer u goed in tegen de zon. Groeten van de adjudant. Beste adjudant, de zomer is weer begonnen. Maar ik hoef u natuurlijk niet te vertellen dat u wel goed gehydrateerd moet blijven. De zomergroet van een luitenant. Dear Lieutenant, although we are abroad, due to exotic holiday locations, are best visited later. On the upside, that means no extra vaccinations this year. Beste kapiteins, vakantie, de tijd om samen met vrienden en familie te gaan genieten. De wifi kan best even uit. Ga uit de verbindingen en geniet van de vrije tijd. Groeten van de majoor. Beste majoor, even de neus uit de boeken nu. Tijd om uw privévaardigheden op peil te brengen. Geniet van uw vakantie. Groet van de overste. Beste overste, gaat u deze zomer met de auto op vakantie? Denk dan vooral aan wat te eten en te drinken, want het worden lange files en warm weer. En u weet, voorbereiding is alles. Logistieke kolonelsgroet. Beste kolonel, op Texel staan geen bergingstanks paraat om je voertuig te bergen. Dus check nou van tevoren je voertuig. Tip van de generaal. Beste collega's, wat een teamprestatie hebben we geleverd het afgelopen jaar en tijdens de coronacrisis. Pak je rust. Groet van een spijkerbroek. Beste collega's, na de laatste roerige maanden, waarin zoveel mensen hard hebben gewerkt om de landmacht up and running te houden, rest mij niets dan jullie een fijne zomer toe te wensen. Sommigen werken door, hier in Nederland, maar ook in de missies in het buitenland. Tegen jullie zeg ik, stay safe en pas een beetje op elkaar.